of go. Can you on the corrum and now go? Gamma hooch. It's no line and Jew. Van the corrum and on. Ach, can you crater and druil fasten to an ish. Op TV, ik mag een dunje van de lijn, sir. Ba open en Coney aango. Van hier in de Muppets, Hansogers Gretel, Shrek, Agus een programma kom heen. Van ik bij Susan Charles en mijn van. Van Neil in de korst over die. Gallevi. Stel je me bij kosje geen glattig. Maar ik kan nog schiegel. En mijn haast doorgezag. En mijn haast mischnichel. Bienen korren me nou. We gaan de skillen haast dakken, getjurre. Go zit in show jeno. Go! Ben ik aan schoenen jeno verriest? Hallo, agus fáilteadh go an caileo. Cosúlachtá sig ó hain, Gus? Hi, my name's Gus and I'm an alcoholic. I've been an alcoholic for... Natuurlijk. I'm spreken wel als een voor jaar. Sorry. Ben je geen showgag shocking? En kun je van schutjigels? Als je een ulle of veel geen recluse te rust. Wel, is misje materiale. Baafschap je moord is donnen. Ach, ga meer aardig geweest. Ik zou ook de TV aan hem. I'm a vegetarian. I was heel meer kieken schauen worden niet dan bij eens ietsjes. Well, ze is een ma wasjen. Als je een ulle gemaakt karselen niet kan in. Waar bekens 3 eter materiale ergens die een beker glokken jerk. Moet ik in mijn handen voor dat ik spaasketje nog wat ik in mijn sjen. Ach, hoe is het materiale wel korm open aangaan? Zo, geen zin. Hallo? Hoi, je materiale gaan. Kan je niet bij een programma van je brieven uit een jeu? Hoi. Wel, had je zo niet eens een programma gehoord? Worden nog brieven, larig tjean, agus is aan ze vieren. Tje de weg. Getjerf. Bied me aan. Skunjel, cheers. Zo, en niks. Agus sé sin mar a níú botoch ar an crí milliis. Ha coid glíbá calm? Siad, chur san nach féalchu bec an Alex. Well, ha mé a coid ar airstis.